mezelf, ja, ik denk, dit mag wat doen. Dat mag ik niet in aarzelen. Dat mag je absoluut niet, want dat komt dan ook oer. En maar er duidelijk in wijze en positief. Dat gesleep met mensen moeten we niet willen. Als het ons gevraagd wordt, zouden we het doen. Maar dit moeten wij niet willen. Dus creëer dan zo snel mogelijk crisisopvanglocaties waarvan je weet dat ze daar in redelijkheid meerdere dagen, misschien wel weken kunnen blijven. Het heeft natuurlijk zoveel met elkaar te maken. Er zijn hier vluchtelingen, omdat de oorlog is in Syrië. Maar diezelfde bron van de oorlog, onder andere de ISIS, die veroorzaakt weer de aanslag in Parijs. Dus eigenlijk is het dezelfde medaille. Parijs, hier mensen opvangen en de oorlog in Syrië. Dus je kunt het niet loskoppelen. Ik vond het echt bizar dat je mensen zo zonder enige begeleiding in die bus laat gaan. Ik vond het ook een risico dat je eigenlijk niet kunt nemen. Ik vind het ook naar buschauffeurs kun je het toch niet eens maken. Dus ik vond het buitengewoon beroerd georganiseerd. Na de zomervakantie neemt de stroom vluchtelingen enorm toe. Op Lesbos komen duizenden mensen aan op rubberbootjes en die loeken Europa in. En dan had Ijs geen in de gaten dat dit gevolgen heeft voor Nederland. Ik behoor ook de mensen die te laat in de gaten gehad hebben wat dat voor consequenties zou kunnen hebben. Kijk, de beelden die je zag waren dramatische beelden van mensen die van Turkije naar Griekenland over probeerden te steken. Daarvoor nog trouwens voornamelijk vanuit Libië naar Italië en wat daar allemaal op Lampedusa misging. En dan heb je op een of andere manier toch te lang het idee van dat het daar dan wel zal blijven. Het blijft dan toch nog vrij ver van je bed. En je denkt onvoldoende na. Ja, want je denkt net, dit is min op wijs naar huis. Nee, dat is dan ook nog wel heel wat anders nog. Maar het is wel zo, het gebeurt wel. Ze komen uiteindelijk wel in Harlingen terecht. Het leek heel ver weg en niemand had toen ook nog die grote stroom zo zien aankomen. Dus achteraf kun je dat gek vinden. Maar laten we dan ook niet die fout nog een keer maken. Laten we dan nu weten, er komen nog mensen aan. En we hebben nu mensen in de AZC's. Daar zitten 16.000 mensen die eigenlijk recht op een woning hebben. Als die eruit zijn, heb je ook weer minder noodopvang nodig. Dus denk nu een beetje vooruit en denk terug in de keten. Hoeveel huizen zul je extra moeten bouwen? Want dat is het allerbelangrijkste. Bouw nieuwe huizen. Dan zijn er weer huizen voor ook de mensen die nu op de wachtlijst staan. De oude Nederlanders en voor de nieuwe Nederlanders. Er komen zoveel vluchtelingen dat crisisopvang regelen worden mat. Oors moeten de vluchtelingen op stritten sliepen. De gemeente wordt vregen om 22 uur opvang te organiseren. De gemeente Haas met burgemeester Sluiter komt als een van de eersten in beeld voor de crisisopvang. Kollemelaan met burgemeester Bilker neemt letter het stokje oer. Burgemeester Kronen van Ljouwert wordt benaderen van neetopvang. In het WTC kunnen vluchtelingen een paar man blijven. In Smellingenland van burgemeester Van Beckham geen crisisopvang, maar uitbreiding van het AZC van neetopvang en de opvang van saneerde AMV'ers. Dat binnen minderjarige vluchtelingen zonder hart of mem. Deze groep krijgt ekplak boeten het AZC in Drachten. Er komt heel wat op de gemeentes af. Burgemeesters binnen het gezicht naar boetenta en moeten uitlezen waarom en hoe de vluchtelingen opvangen worden. In Zeeltjes worden burgers informeren. Hoe gaan de burgemeesters om met dit ingewikkelde vraagstuk? Dat jullie, COA en wij het eens werden dat de brief kon rondgaan. Nou, alle gemeenten waren eerst al vregen om te inventariseren wat voor noodlocaties had je beschikbaar. Nou ja, ik zei elke gemeente heeft een noodlocatie. Als een ramp heeft een noodlocatie, sporthal meestal.
Wij hier in de sporthal plus zalencentrum Nijsterkwart, de Kolle. Daar is van alles. Zelfs een grote keuken, dus het was haast ideaal. Dus je kon op je klomp ongeveer, nou, zo'n wel zo'n beurt bij ze kennen. Maar het was spannend. En op maandag waar ik bel in een vergadering, ja, je staan nog heel op de lijst. En die theses waren we bellen. Moeten we jou wel morgen om jou 6 ben ze er al. Nou, dan mag je dus alles organiseren in iets meer dan 24 uur. En dat is slagen, daar heb ik nog altijd groot respect voor. Ik heb die dagen het was voor mijn doen heel modern, een blog bijgehouden. En het eerste verhaaltje heette geloof ik nog niet eens een blog, maar ik denk van ik moet hier wel even iets over zeggen. En toen heb ik het ook maar uitgedrukt als van als de dijk doorbreekt, heb je nog maar weinig te vragen, dan moet je gewoon handelen op dat moment. Dan heb je een taak uit te voeren. En die vergelijking gaat ook wel aardig op hier, vond ik. Dan vraag je ook niet af van wat vindt het water, wat vinden wij van het water. Zullen we eerst nog eens vragen wat we met het water moeten als het op ons afkomt, stuwen. Maar dat is allemaal geen tijd voor, je moet dan wat doen. En dat was hier ook wel. Dat gevoel had ik wel heel sterk. Je moet nu wel gewoon even snel alles op een rijtje zetten. Je moet het netjes regelen. Het moet wel goed gaan. Het gaat ook om, wat dat betreft gaat de vergelijking dan niet om. Hier gaat het ook om mensen die je toch fatsoenlijk moet opvangen. Nou, Smallingham heeft eigenlijk meteen gezegd van dat wij crisisopvang en de manier waarop we dat moesten invullen, het was nodig, maar we hebben meteen gezegd dat het heeft niet onze voorkeur. 3 dagen opvang is gewoon geen realiteit. Als je kijkt waar de mensen daarna heen moeten, als je kijkt wat daarvoor moet gebeuren. Het idee was om ruimte te maken in de AZC's en de statushouders. Er waren 10.000 statushouders binnen de AZC's versneld laten uitstromen naar woningen. Dat vraagt gewoon tijd. Dus je wist op voorhand al dat 3 dagen het niet wordt. Nou, en wij hebben gewoon letterlijk gezegd, ook tegen de veiligheidsregio, dat gesleep met mensen moeten we niet willen. Als het ons gevraagd wordt, zouden we het doen. Maar dit moeten wij niet willen. Dus creëer dan zo snel mogelijk crisisopvanglocaties waarvan je weet dat ze daar in redelijkheid meerdere dagen, misschien wel weken kunnen blijven. Zoals bijvoorbeeld WTC in Ljouwert. Precies. En dan zorg er ook voor dat het op een goede manier gebeurt. Hè? Want als wij op vakantie gaan met het gezin willen we best een paar dagen kamperen. Maar na een paar dagen wil je ook een stukje privacy hebben, en menselijkheid. Dus dat hebben we voor gepleit. Die donderdagmiddag dat ze aankwamen regende het dat het goot. En dan komt er een bus aan en later nog een bus met vluchtelingen. Die mensen die rollen daar de bus uit met wat armoedige zakken, kapotte koffers eigenlijk. Nou, alles wat ze meegemaakt hadden in de regen, gelaten, mat. Nou, die kwamen in die sporthal terecht. Dat vond ik wel een raar beeld en er was niemand bij. Alleen de buschauffeur. Die daar natuurlijk gewoon, die heeft een baan als buschauffeur. Niet om vluchtelingen te begeleiden, maar die gaat met, weet ik wat, met allerlei gezelschappen op stap naar uitjes en weet ik wat. Ik vond het echt bizar dat je mensen zo zonder enige begeleiding in die bus laat gaan. Ik vond het ook een risico wat je eigenlijk niet kunt nemen. Ik vind het ook naar buschauffeurs kun je het toch niet eens maken. Dus ik vond het buitengewoon beroerd georganiseerd. Vanuit de bevolking komt er massaal help op gang. Er wordt geld inzamelen en er binnen meer als genoeg vrijwilligers beschikbaar. Als de vluchtelingen aankomen, komen ik de verhalen. Ook nog wel iemand voor ogen ja, die er waarschijnlijk wel goed aan toe was met man en een vrouw en 3 kindertjes. Met die mooie sportieve rode auto voor de deur hadden staan. En dat huis dat zag er ook erg goed uit. Maar de laatste foto's die hij liet zien, dat was datzelfde huis, maar omringd door van die kolommen van stof en rook van ontploffende granaten rond dat huis. En toen moest hij weg. En denk ik van ja, nou als hij terugkomt, dan ziet hij waarschijnlijk van al alles wat hij heeft opgebouwd daar niks weer terug. En dat is, nou ja, stel je dat maar eens voor. Ja, wat ik treffende verhalen vond is bijvoorbeeld mijn gezin in Grauw. Een mevrouw van begin 60 zit daar met haar zoon. Ze is op zo'n sloep op weg naar Griekenland is een dochter en een schoondochter verloren. Op hetzelfde moment zat een andere zoon en een kleinzoon zaten in Breda.
Nou, ik ben heel blij dat het ons gelukt is om die mensen weer bij elkaar te brengen. Dus dat gebroken gezin, familie weer bij elkaar is. Maar dan zie je hoe het drama is. Die mensen gaan weg, weten niet wat ze overkomt. Ze weten niet hoe lang duurt die zee waar ik over moet varen, want ze vertrouwen een mensenhandelaar. En dan zit ze hier met 2 verloren kinderen, 2 overgebleven kinderen en 2 verloren en een kleinkind. Ja, dan zie je hoe humanitair het noodzakelijk is dat we deze mensen bijstaan. Om je daarin te verplaatsen, een jongen uit Eritrea, die dan uit een omgeving komt van een communistisch land, die daarvan vlucht. Want als je 18 bent, dan hoor je permanent in het leger, ontvlucht vanwege omstandigheden. En die kan geen kaartje kopen, dus daar hoor je schrijnende verhalen over dat ze velen redden het ook niet. Hè. We horen verhalen over slavernij, verkrachting veel, maar ook gewoon moord. En sommigen hebben ook best dingen moeten doen die wij in onze normen waarden niet zouden toelaten, om net even weer die grens over te komen, om een stapje verder te komen. Nou, als ze dan hier zijn, dan komen ze in een totaal andere omgeving. Naast dat ze puber zijn, geen ouders hebben, moeilijk communiceren. Nou, die jongens vragen heel veel aandacht en tijd. Daar hebben wij ook voor gepleit toen het groeide het aantal. Dat er meer capaciteit van het COA komt vanuit de jeugdzorg, want daar hebben we het gewoon over, om die jongeren te begeleiden. Veel tolken, want communicatie is een van de moeilijkste hobbels hier. Maar als je ze dan helpt en je moet vertellen na 2 jaar of 3 jaar ze teruggaan, dat lijkt me lastiger. Dus nou, gelukkig voor mensen uit Eritrea en Syrië weet ik dat ze vrij snel status krijgen, maar ook maar voor een bepaald aantal jaren. Dat onze voorzitter begon met Matthäus 25. En wat ik nu zeg is heel persoonlijk. Hoe zit je er zelf in? Nou, ik moet zeggen, ik ben gedragen. Ik vond het heel mooi werk. Ik vond het prachtig werk. En je hebt de mensen die je steeds meer ook ziet en treft en spreekt. Dat zijn mensen met hun verhalen. We hebben ook gelachen, dat heb ik u verteld. Burgemeesters binnen vanzelfs ik gewoon meesken, maar een eigen achtergrond die ze meenemen in deze situatie. Nou, het gekke is, ik ben daar gewoon heel eerlijk in, en dat heb ik al jaren kreun in mijn column, dat ik constant de tekst Matthäus 24, vers 40 en 44 in mijn holle hier, constant. Dus ik denk, ik moet toch eens even weer eens opzoeken wat er nou precies staat. Nou, dat binnen de gelijkenissen van Jezus en daarin vertelt hij waarom hij die gelijkenissen vertelt, omdat het altijd gaat om mensen kunnen helpen. En ja, moeten wij wel mensen kunnen helpen? En dan zei Jezus van ja, als wij het minste wat je dienen aan de medemens, ga je om mij dienen. Nou, en toen was ik me dat weer bewust van, toen ik dat lees. Ik denk, hey, dat speelt heel in mijn holle. Dat weer wel mijn motivatie, mijn drijfveer. Ja, nou, voor mij geldt eigenlijk dat het hier gaat om het leven. Hier moet je gewoon met je hart spreken. En dat zien we hier ook in Smallingenland. Want onderaan de streep, met iedereen met zijn zorgen, is hier een heel groot hart. Altijd geweest ook al. En persoonlijk vind ik dat ook. En nou, het beste voorbeeld is natuurlijk als je actueel bekijkt. Als zo'n terroristische aanslag komt dan dichtbij. En dan voel je gewoon dat je in je veiligheid wordt bedreigd. Nou, en dat is helemaal waar het om gaat. En dan moet je kijken om ons heen hoe wij hier leven. Dan denk ik van, die mensen vluchten niet zomaar. En daar moeten wij niet hele waanideeën over hebben, over dat ze op zoek zijn naar geluk. Nee, die mensen willen eerst veiligheid en gezondheid. Nou, dat kunnen wij bieden, dat moeten wij bieden. Ja, en dan raak je gewoon de mensen. En ik vind ook dat we dat ook hier met elkaar goed oppakken. Er is een soort stiepe, maar er binnen ik mensen niet minder positief binnen. Er is sowieso grote belangstelling voor de informatiebijeenkomsten. Zoals hier in Ljouwen, toen de neetopvang in het WTC. En ik zou graag willen vragen of u een leuk initiatief heeft voor middelbare scholen om deze mensen te helpen. Die mensen hebben verschrikkelijke dingen beleefd. Die komen hier in de rustperiode. En wat gebeurt er dan? Die mensen slaan door. Het is alleen maar getraumatiseerd. De kranten staan er vol met. Vrouwen worden lastiggevallen. Kinderen worden lastiggevallen. Staat niet zo mooi weer te praten. Want jij zit daar zo thuis en wij hebben ze hier haast in de wijk. U legt mij een heel terecht dilemma voor. Nou sta ik voor de keus dat we ze helpen. Maar help is geen garantie dat het met hun goed gaat.
We kunnen ook zeggen, we doen het niet. En wat doen we dan? Want ze komen toch. Ja, eigen volk eerst was daar met een handvol mensen. Maar tegelijkertijd vertolken zij misschien een geluid waar anderen ook wel sympathie voor hebben. En ik vind dat je ook hun serieus moet nemen. Als zij bezwaar hebben, moeten ze die uitspreken. Ze moeten niet gaan schelden, want als iemand scheldt is geen respect. Maar als mensen zeggen wat ze vinden en jij probeert dat te weerleggen, heb je ze nog niet overtuigd. Dan heb je in ieder geval je best gedaan en zij ook. En dan uiteindelijk geldt hier dat er een groot draagvlak is om het wel te doen. En dan hebben die mensen ook recht van spreken. De meerderheid beslist dan. En het was hier gelukkig een grote meerderheid. Dan moet die dialoog aangaan. En dan moet ik niet mijn persoonlijke opvatting, maar natuurlijk heb je wel de positie en de mogelijkheden om daarin te sturen, laat ik het zo zeggen. En dat vooral het onderbuikgevoel wat mensen ook hebben, om dat ook te laten horen. Maar met name ook de andere kant laten horen wat de werkelijkheid is. Ik hoor heel veel, ik maak het allemaal van dichterbij mee. En ik weet uiteindelijk gewoon, onderaan de streep heeft iedereen dat warme hart. En als je het even van afstand op kan praten, dan kunnen mensen hebben hele ideeën en aannames wat ze horen in het land. En wat zijn die aannames dan? Nou ja, dat het allemaal criminelen zijn, dat je dochter niet meer veilig is, dat soort vragen. Dat ze onze uitkeringen afpakken. Ja, kijk, en daar moet je mee in gesprek over een stukje realiteit. En vaak werkt het zelfs nog het beste als je ze elkaar laat ontmoeten. Wij hebben ook geconstateerd dat als de mensen kist, maar gezicht, dan meestal heel veel dingen, dan heel veel mensen het niet zijn. Ja? Ja, heel veel mensen het niet zijn. Ik dacht er oors hoor, en ook ze kennenleerd hè. Ja, nou ben ik positief. Ik is eigen ambtelijk personeel ertussen, die werden wel eens wat genuanceerd. En die mij helpen, hij alweer, zeggen ze, nou, we denken er nou zo, positiever. Het is menselijk leed wat hier is. We hebben op de donderdagochtend, die middag zou ze dus komen, die donderdagochtend stonden er een aantal buitengewoon onaangename dingen op Facebook. Tot en met van, je zou daar een vrachtwagen met brandende diesel die sporthal binnen moeten rijden. Dat zal ze leren, dat soort teksten. Dus dat was echt, ik denk van, nou, hou je het in je hoofd. Maar zo werd er ook op diezelfde sociale media door anderen gereageerd. Ook werd sterk gecorrigeerd al. Zo van, waar ben je mee bezig? Dit kan toch helemaal niet, zulke uitingen. En vanaf dat moment was het ook klaar. En is het eigenlijk heel rustig gebleven en waren er alleen nog maar dingen van steun. Dus eventjes een aantal van die uitingen, het was ook maar een handjevol. Op die donderdagochtend is het de dagen daarna niet meer gebeurd. De crisisopvang is nodig omdat de AZC's vol zitten. En dat komt weer door de situatie in de wereld en omdat er geen wenningen binnen voor mensen met een status. Het COA is verantwoordelijk voor de AZC's en vraagt gemeentes om plakken aan te wijzen. In de gemeente Smellingelaan wordt op het stuit het bestaande AZC opknapt en uitbreiden naar 600 plakken. En er komt een neetopvang voor 200 vluchtelingen. Het AZC in Drachten wie in september een paar keer negatief in het nieuws, door vluchtpartijen onder de jongeren. Dit op een moment dat alles wat met vluchtelingen te krijgen heeft kritisch volgen wordt. De spanningen rinnen ze nou dan heeg op onder de jonge asielziekers. En dat is nou juist de reden dat ze in Kwatten op meer plakken in lietsere groepen opvang krijgen. Het was eigenlijk een bevestiging. Nogmaals, stop niet 100 jongeren van verschillende afkomsten. Ook nog eens een keer die allemaal hun issues ook nog eens een keer hebben en hun trauma's hebben. In één plek. Knip dat een beetje op. Kan je ze beter begeleiden? Trek dat een beetje uit elkaar. Ja. Dus eigenlijk was het heel vervelend, maar het was het beste voorbeeld om te zeggen van we moeten nu werk maken van het decentraal maken van deze jongere locaties. We zijn hier op de locatie die beoogd is om 20 AMV's op te gaan vangen. In een woonwijk, zoals je kan zien. Ook waar Talent woningen heeft. Vlakbij een winkelcentrum dus, en vlakbij de scholen. Dus in Drachten. Ze komen in dit gebouw? In dit gebouw, ja. Het is te koop, te huur. En als het nu zo doorgaat, dan gaat het COA dit kopen.
en verbouwen tot een woonlocatie. Nou, we hebben al voor de zomer gesprekken gehad over een AZC, maar om te beginnen moet COA het verzoek doen. Die moet vervolgens een eigenaar vinden van panden of wat dan ook waar dat AZC komt. En ja, dat komt maar niet. Dus er zijn gesprekken. Die zijn er ook in andere plaatsen in Friesland en de rest van Nederland. Ook hier is het COA natuurlijk een beetje overbelast. Dus ik zou zeggen, kies nou alsjeblieft, dan weten we of we het moeten doen of niet. Maar we kunnen niet zelf zeggen, hier heeft u wat, want zij moeten het beslissen. Maar vind je dat te lang wordt? Ik hoor wel in Friesland, maar ook daarbuiten, dat ze soms met te veel plekken tegelijkertijd in gesprek zijn. Waardoor iedereen denkt, nou ja, ik wacht het maar af. Bovendien ga je niet op dezelfde plek een AZC doen in dezelfde gemeente en dan ook nog een noodopvang. Ja, dus zo traagheid op het een veroorzaakt dat op het andere noodvoorziening bijvoorbeeld dan weer te weinig gebeurt. Intussen zitten de vluchtelingen alweer een paar weken in de neetopvang in Ljouwert. Oer het generaal verint alles goed, maar het is sobere opvang. Er binnen ik plaatselijke politieke bijeenkomsten dat waar de Kamerleden komen, licoseert Mona Keizer bij het CDA. Maar bij de opvanglocaties willen ze terug corona nog net vaak signaleren. Nou, wat ik heel jammer vind is dat ik toch te weinig politici uit Den Haag zie komen. Om te kijken hoe gaat het nu. Of ze nou bij ons komen of in een ander deel van Nederland. Maar we hebben het hier goed voor elkaar. En laat dan ook zien, door ook te komen. Niet zozeer dat wij gewaardeerd worden, want daar kunnen we wel tegen. Maar laat ook aan de rest van de bevolking zien. Of het nou de premier is, of het zijn ministers of Kamerleden. Kom hier gewoon en laat zien, dat hebben jullie goed voor elkaar. Dat geeft weer steun ook aan de rest van de bevolking. Want anders overheersen alleen de negatieve beelden. Ja, want dat is een beetje van, er wordt een hoop op praat, maar ze binnen onzichtbaar, vind je jou? Ik vind dat het kabinet zichtbaarder moet zijn en ook zichtbaarder moet komen om te laten zien, jongens, dit doen we met z'n allen. Nu zitten we wel met ze te onderhandelen. Ik ook in kamertjes in Den Haag, namens de Vereniging Nederlandse Gemeenten. Maar dat gebeurt allemaal daar. Maar ze moeten ook gewoon komen waar de mensen zijn. Toen ik jou vreeg, zei ik van, ik wil graag een VVD-burgemeester bij. Ja. En dan zei je van, ja, dit heeft helemaal niks met politiek te maken. Maar uiteindelijk is het ik met de politiek die te meer oer uitspreekt. Ja. Ik jouw eigen partij, maar Halbe Zijlstra. Ja. Want die dan bijvoorbeeld zei van, ja, het moet sober. En wat vind je daar dan van? Ja, nou, dat is dan wel wat je dan ziet binnen de partijen ook. En natuurlijk geven wij ook onze geluiden van. Wij staan met de poot in de klei, hè? In de modder zou zeggen. En wij maken het mee. Dus wij staan voor het Rijksbeleid, dat moeten we ook wel doen. Maar wat ik precies zei net eerder van, als je betrokken raakt bij deze mensen en je hoort de verhalen, nou, dan gaat je hart open en dan is het wel eens heel wrang als je ook moet zeggen van hier is letterlijk de grens. En dat je tegen mensen moet zeggen van u moet terug. Terwijl je in potentie mensen ziet tegenover je die eigenlijk heel goed ingeburgerd zijn, goed de taal spreken en zelfs zou een bijdrage kunnen leveren aan deze economie. Maar het is geen Europees land, dus vervolgens moet je terug. En daar divergeer je wel eens met je eigen partij, zeg maar, die daar fermer in staat. Desalniettemin, nogmaals, de burgemeester voert uit wat de meerderheid in Den Haag heeft besloten. Dus dat doen wij gewoon trouw. Maar het stelt je ook in staat om signaal af te geven. En soms is het wel makkelijk als je een staatssecretaris hebt die je ook nog kent. Om net even wat snel dat bruggetje te slaan. Dus je kan ook je positie gebruiken om in Den Haag invloed te hebben op een stukje realiteit en werkelijkheid. De crisisopvang in Oerethout in Grauw wordt omzetten naar neetopvang. Daardoor kunnen de meesten langer blijven en hoeven ze net meer van de ene naar de andere sporthal sleept te worden. Dit besluit valt op vrijdag 3 november, de dag van de aanslagen in Parijs en 1 dag voor de Sinterklaasintocht. En in Friesland, waar Sinterklaas komt voor alle kinderen in de wereld. En vooral vandaag denken we ook even aan al die kinderen in Parijs Sinterklaas. Dus ik zou zeggen, laten we even klappen voor de mensen in Parijs. Nou, we hadden een dag na de aanslagen maakten we bekend dat we in Gouw langer door zouden gaan met een opvang voor 200 mensen.
Dus dan schrik je zelf ook wel even van, heeft dat rechtstreeks gevolg? Nou ja, we dachten, dat zal wel meevallen, maar dat kwam natuurlijk in de vergadering wel naar voren. Wat ik ook bizar vond natuurlijk eigenlijk is dat je op de ochtend van de Sinterklaasintocht dit allemaal moest beslissen, een dag na Parijs. Dus daarom dat we er ook maar open over zijn geweest. Dus we hebben ook bij de Sinterklaasintocht, heb ik gezegd, en van tevoren natuurlijk besproken met Sinterklaas, laten we even iets verzinnen dat al die mensen die dat weten, de volwassenen, maar ook de grotere kinderen, hebben natuurlijk gehoord wat er is gebeurd de dag daarvoor in Parijs. Dat men ook even daar aandacht voor heeft. Dus dan heb ik gevraagd om applaus voor de kinderen in Parijs. Ja, en dat gaf een warm applaus. Daardoor legt iedereen die verbinding. Maar het heeft natuurlijk zoveel met elkaar te maken. Er zijn hier vluchtelingen, omdat de oorlog is in Syrië. Maar diezelfde bron van de oorlog, onder andere de ISIS, die veroorzaakt weer de aanslag in Parijs. Dus eigenlijk is het dezelfde medaille. Parijs, hier mensen opvangen en de oorlog in Syrië. Dus je kunt het niet loskoppelen. Wat is mij bijgebleven? De enorme warmte die je krijgt en de dankbaarheid. Maar ik moet wel eerlijk zeggen, dat ik net langer volhouden. Dat ging niet. En we hadden wat bedwang kon. Maar ik ben wel van opvatting dat het wel het uiterste vergt. En dat is voor mensen, voor de gemeente ook heel zwaar. Dus maar goed, die crisisnoodopvang is er niet meer. Het wordt nog noodopvang en dan is het organisatorisch beter. Maar we zijn er nog net. Ik vrees wel dat het in het voorjaar wel weer helemaal opleven kan. Ja, en dan staan ze misschien weer voor de door. En wat is het antwoord dan op een vraag? Het antwoord is dat we het solidair oplossen moeten. Dus als Colum dan weer in die solidariteit aan de beurt is, dan staan we er weer voor. Je moet wel rekening houden met de afzonderlijke mogelijkheden die gemeenten hebben. Ja, maar nee, is dus een optie. Ja, natuurlijk. Je kunt uiteindelijk als gemeente kun je de hak in het zand zetten. Ja. Maar daar ben je ook net voor? Nee, daar ben ik niet voor. Ik denk dat we een probleem hebben. Zoals er meer, wat dat betreft is het dan niet anders dan allerlei andere problemen die we hebben. Dat hebben we gezamenlijk. Het is een groot probleem. We moeten kijken hoe we dat zo goed mogelijk tot een oplossing brengen. Als we er gewoon van uitgaan dat deze mensen hier niet voor een paar maanden zijn, maar hier voor jaren zijn, dan zou het zonde zijn dat die mensen jaren in een huis zitten, in een AZC zitten en niks doen. Velen willen gewoon werken. Dus het is nieuw, maar denk daar eens over na. Misschien ontstaat er ook wel een compleet nieuwe economie, want die mensen brengen vaardigheden mee. We praten hier over vergrijzing. Dus volgens mij moeten we ook durven onze nek uit te steken om te zeggen van, het is gewoon een feit. Ze zijn hier een aantal jaren. Benut dat dan ook voor die mensen zelf, want die mensen krijgen zelf daar veel meer voldoening van. En dan is de vraag, gaan ze terug? Ja, dat is natuurlijk altijd maar de vraag. Als jij hier geboren bent, dat is heel moeilijk om dan terug te gaan een aantal jaren. Maar ik hoor ook heel veel ouderen die graag terug willen naar een land om dat weer op te bouwen. Maar ja, Syrië, de komende jaren, wie zal het zeggen?